Aan het begin van de middag kwam de eigenaar van het wenhuis en het bedrijf aan de Lange Dik thuis. Het huis, dat kreeg boet minstgeleid, stier op dat staat al vol met reek. Nou, brandweer is gealarmeerd, is aangekomen, heeft eigenlijk meteen een middelbrand gemaakt. Er werd ook vrij gauw een uitslaande brand. Nou, de eerste zorg ging uit naar de aangrenzende loodsen, want in de ene loods stonden paarden. En in de andere 2 loodsen staan in ieder 50.000 vleeskuikentjes. Dus daar is de eerste zorg naar uitgegaan. De brandwacht rukte maar grut materieel uit, omdat er een soort reek vrij kwam waar het publiek op afstand houden. Omwoners moesten ruiten en dwarren dicht houden. Door de harde wind werd de reek over een vrij groot gebied verspreid. Daardoor wie het blussen ek extra dreig. Het staat een stevig windje. Nou, bij wind weet je natuurlijk nooit. Dat kan natuurlijk wel een brand sneller doen ontwikkelen. Dus in deze situatie, omdat er heel veel dieren in deze woning aanwezig zijn, alweer de loodsen dan, is de reden geweest om een grote brand te maken. Om in ieder geval te proberen om de 3 loodsen vrij te kunnen houden van de brand. De hinders waren voor de veiligheid uit de loods hellen. Dat slag ik als net voor de toestand een pieken in de oorloods. Door ingrepen van de brandwacht sloeg het vuur net oer. Van het wenhuis bleek was net een soort oer. Een grote slag voor de eigenaars. Het gaat op zich wel goed met ze. Ze snappen best wat er aan de hand is, wat er gebeurd is. Ze zijn dankbaar dat ze er allemaal niet bij betrokken zijn. Ze kwamen net thuis. Maar het is natuurlijk een hele slag als je alles kwijt bent. Foto's, familiestukken, alles is weg volgens mij. Voor de eigenaars is vervangende werk om te regelen. Bij de brand in Minnesgeer is geen asbest vrijkwam.